Goedenavond, het is 7:02 op vrijdag 15 april. En wat leuk dat je kijkt naar 1 op vrijdag. Later in de uitzending schuiven Michael Owen van Deest en Cleo Buijs aan. Met Bjorn van der Veen gaan we het hebben over het gruwelijk fikkie stoken. Maar we beginnen met Christian Dekker. Fijn dat je er bent, Christian. Jij gaat een workshopavond organiseren over armoede. Klopt. Hoe groot is dat probleem in deze regio? Dat is flink. Landelijk gezien is het 1 op 5 huishoudens die te maken hebben met schulden. Dat zijn de laatste cijfers. Maar je ziet hier in deze regio dat het probleem eigenlijk nog groter is. Dus dan gaat het al snel over 1 op 4. Bijvoorbeeld in Stadskanaal zijn 14.000 huishoudens. En van die 14.000 hebben 3300 mensen te maken met schulden. Dan heb je het over meerdere betalingsachterstanden. En om en nabij 4600 huishoudens, die lopen financieel op het randje. Dus dat zijn flinke cijfers. Als je in de schulden zit, zit je dan automatisch ook in de armoede? Of kan je ook heb je armoede ook als je niet in de schulden zit? Nou, dat hoeft niet altijd, maar dat kan natuurlijk wel een gevolg worden, zeg maar. Dat je dan ook te maken krijgt met armoede. En die grens is natuurlijk ook wat moeilijk te bepalen. Wanneer zit je in armoede, wanneer niet? Er zijn nog veel discussies over. Maar in principe, als er schaarste is en als je daar stress door ervaart, dan heb je natuurlijk wel te maken met armoede. En hoe komt het dat jij je daar zo voor inzet? Nou, ik ben sinds november 2020 aangesteld als diaconaal consulent voor de Protestantse Kerk in Oost-Groningen. De 5 burgerlijke gemeenten in Oost-Groningen, om daar armoede te bestrijden. Vanuit de kerken, maar niet alleen maar beperkt tot de kerken. Dus dat is echt voor het hele gebied. En dat is een nieuwe functie, uniek, omdat het een randstedelijk gebied is. Omdat ik alleen gericht ben op armoedebestrijding. Het is fulltime voor 5 jaar. En dat is dus in 2020 begonnen. En onderdeel daarvan is dus ook de workshop armoede, die ik samen met een ervaringsdeskundige heb opgezet. Ja, want het thema van de workshopavond is armoede. Waar hebben we het over? Klopt. Wat wordt daarin besproken tijdens deze avond? Nou, er staan 3 hoofdvragen in principe centraal. De 3 hoofdvragen zijn, wat betekent het nou eigenlijk? Dus waar hebben we het nou echt over? Wat betekent dat iemand voor iemands dagelijks leven? Hoe ziet dat eruit? Daar vertelt Anna-Maria Evers, dat is de ervaringsdeskundige van Sterk uit de Armoede. Die vertelt ook haar persoonlijke verhaal. De tweede vraag is, hoe erken je het en hoe herken je het? En de derde vraag is, hoe kun je van betekenis zijn voor iemand daarin? Dus die 3 vragen die staan centraal. En aan de hand van het persoonlijke verhaal van Anna-Maria, aan de hand van verschillende werkvormen, waardoor je zelf veel beter je gaat inleven in wat armoede nou eigenlijk is. En door heel veel verschillende disciplines aan tafel zijn het uiterst interessante avonden, kan ik je zeggen. Ja, want wat is het doel van deze avond? Kennis maken met? Nou ja, het is ten eerste taboe doorbreken. Het is verbindingen leggen. Want er gebeurt nog heel veel op armoedebestrijdingsgebied langs elkaar heen, ook in deze regio. Dus we zitten met verschillende partijen aan tafel, dus kerken, huisartsen, welstadmedewerkers of welzijnsorganisaties, ervaringsdeskundigen, diakenen, noem het maar op. En dus daarin verbinding leggen, maar vooral ook bewustwording creëren. Dus naast taboe doorbreken, dat je ook begrijpt van waar hebben we het echt over. Zo is er bijvoorbeeld mensen die in armoede verkeren, die hebben veel stress. Het IQ daalt daadwerkelijk, zijn de onderzoeken naar gedaan. Dat was voorheen niet bekend, dat is bij velen nog niet bekend. Maar waardoor je, doordat je eigenlijk continu in de overleefstand staat, ook allerlei keuzes maakt die soms niet handig zijn, die vaak dan weer veroordeling oproepen naar de buitenwereld, terwijl je daar in principe niets aan kunt doen. Nee. Dat komt ook deels door die stress en dat je dagelijks moet kiezen of die gevulde broodtrommel voor mijn kind, of die fiets repareren. Die keuzes, ja. We zitten hier met mensen aan tafel uit alle 3 de gemeenten. Bjorn, jij komt uit de gemeente Borgerdoorn. Ja. Herken jij dit ook in de gemeente Borgerdoorn? Nou, wat hier geschetst wordt? Je zit in de omgeving, zie je best wel dat mensen moeten vechten. En ik denk ook, als ik
kijkt naar ondernemerschap de laatste jaren in coronatijd, dat die klap misschien nog wel later komt en nog wel veel groter kan zijn als wat we nu in beeld hebben. Ja. Dus ja, dat herkennen we. En ja, waar wij het straks over gaan hebben, dat is natuurlijk feest en dat heeft ook met bestedingsniveau te maken. Mm-hmm. Het zou natuurlijk fantastisch zijn dat je zulke mensen een uitzicht kunt bieden, een handreiking kunt doen en ook gewoon eens een keer een feestje laat vieren. Dus ja, onze steun heb je. Ja, in Borgo-Doorn is het inderdaad ook zichtbaar. In Veendam, Michael Owen? Ja, zeker heel zichtbaar. Als we kijken, ik ben zelf ook verbonden met de kerk, met een kerk in Veendam. We zien ook vanuit kerken in Veendam dat er ook heel veel aandacht besteed wordt. Bijvoorbeeld aan een voedselbank, wat natuurlijk ook direct gelinkt is aan armoede en aan bestrijding daarvan. Dus ja, het is heel herkenbaar en heel zichtbaar. En ik moet ook wel eerlijk bekennen, als we de cijfers zien, dat ik dat ook wel schrijnend vind. Ja, ik hoor jou zeggen de cijfers. Hielke, dan ga ik gelijk naar jou, want jij hebt de percentages, toch? Ja, ik ben even in de cijfers gedoken en ik heb de percentages van de mensen in Nederland die echt onder de armoedegrens leven. We beginnen even een tijdje terug in 2017. Toen zei het CBS het volgende. Ik heb het hier even bijgepakt. Hier hebben we Nederland. De groene vlakken zijn waar het bovengemiddeld mensen onder de armoedegrens leven. Dan zie je natuurlijk de grote steden Amsterdam, Rotterdam, Groningen. Even naar onze regio. In 2017 leefde tussen de 5,7% en 6,4% van de inwoners in Veendam en Stadskanaal en Westerwolde trouwens onder de armoedegrens van het totaal aantal inwoners dus. Gaan we even 3 jaar verder in de tijd. Toen werd het door het CBS iets anders berekend, maar we kunnen het vergelijken. Volgende. Kijk, dan zien we deze. Hier zie je even heel Nederland. En dan zie je hier inderdaad dat die andere gemeenten vaak minder dan 3%. Ja, is een beetje de oostelijke kant van het land. En als we kijken naar onze regio, zie je toch wel ja, dat het flink aan het toenemen is. Het is nu tussen de 6 en de 10%. Voor Stadskanaal en Veendam ligt het zo tussen de 7 en de 8 ongeveer. Toen in 2020 dan. Maar ja, er is al wat veranderd natuurlijk. We hebben een coronacrisis gehad en nu de huidige crisis. We spitsen ons even toe op Veendam. Cijfers van Schuldhulpmaatje, die zegt het volgende. In totaal zijn er 12.280 huishoudens in Veendam. 4.655 daarvan hebben hoog risico op meerdere langdurige betalingsachterstanden. Dat is bijna 38% van het totaal aantal inwoners. Dan ga je al richting de helft. En als je kijkt naar een kwart van de inwoners in Veendam, dat zijn 3.075 huishoudens, lopen financieel op het randje, dus tegen die armoede aan. Ja, en als je dan kijkt naar de landelijke cijfers, dan ziet het voor onze regio misschien iets beter uit. Maar kijk maar even mee, dit zijn het totaal aantal steden. Waar het hoogste aandeel mensen onder armoede en het laagste aandeel. Het hoogste aandeel zie je, is eigenlijk onveranderd de afgelopen 10 jaar. Rotterdam, Groningen en Amsterdam. En het laagste aandeel ligt een beetje hier rond het Waddengebied, Vlieland, Roosendaal, een beetje die kant op. Dus het is wel kenbaar dat de grote steden vaak meer last hebben van die armoede. En dan de huidige situatie. Mede door aanleveringsproblemen en de huidige crisis in Oekraïne is de inflatie torenhoog gestegen. We hebben hier even een plaatje van. Kijk maar, sinds 2021 had een kleine dip toen en het is als een raket naar boven gegaan. Komt dus door onder andere die oorlog in Oekraïne. Ja, dat is slecht. Vooral mensen met een laag inkomen merken daar heel erg veel van. En Björn zei het altijd even, het wordt waarschijnlijk erger. Dat denken ook experts, want volgens de Europese Bank zouden we rond de 2% moeten zitten. Experts denken dat de inflatie de komende maanden richting de 10% zal gaan. Nou ja, dat is natuurlijk niet goed. Dat ziet ook premier Rutte. En hij zei er gisteren het volgende over. Ik ga ervan uit dat er ook lastverzwaring in zit. Ja, dat is onvermijdelijk. Maar heel veel mensen merken natuurlijk nu al dat die inflatie ook in hun huishoudportemonnee voelbaar is. Of zoals vanmorgen een van de conciërges op de school waar ik dan donderdagochtend lesgeef zei, het doet pijn, mijn portemonnee doet pijn. Ja, de portemonnee doet pijn. En die lastenverzwaring waar hij in het begin over had, dat zal de komende maanden en jaren misschien nog wel alleen maar voelbaarder worden. Dus die pijn in onze portemonnee is voorlopig nog niet weg. Ja, Hielke, dankjewel. Dan ga ik even terug naar jou, Christian. Want ik las in een artikel waar je geïnterviewd was dat jij het woord generatiearmoede in de mond nam. Ja, wat is dat dan, generatiearmoede? Generatiearmoede, dat kun je eigenlijk omschrijven als mensen die in armoede opgroeien. En die dus, doordat ze het niet anders weten dan dat, groeien ze dus op in armoede. En heb je dus ook allerlei gedragingen die daar uit voortkomen. Die nemen ze dus ook over van hun ouders. En zo blijft het een vicieuze cirkel waar je dus ook in zit. Dus dat kan te maken hebben met sociale patronen. Dat kan te maken hebben met geldbestedingspatronen.
Maar eigenlijk allerlei patronen die je door hebt gekregen van je ouders, die blijven dus in stand. Zien we dat vaak hier in Oost-Groningen? Nou, ook op andere delen in het land. Maar in de hele veenkoloniën, zeg maar, is dat wel een langer durend probleem. Hè? Van generatie op generatie. Dus ja, zeker. Is dat makkelijk op te lossen? Of zeg je nee, er moet heel veel hulp van buitenaf bij komen? Er is ook heel veel onderzoek naar gedaan in de afgelopen tijd. De universiteit heeft er veel onderzoek naar gedaan. En van Sanne Visser is een heel goed onderzoek die ook nu nog weer gaande is. Maar die voor een tijdje terug is afgerond en vervolgens weer is vervolgd. En daarin gaat zij dus in gesprek. Zij gaat in gesprek met heel veel families die er dus mee te maken hebben. En dat brengt heel interessante informatie naar boven. Waardoor je ook een beter inkijkje krijgt van hey, wat betekent dat nou allemaal? Op welke terreinen speelt het nou allemaal? En wat voor de een wel werkt, werkt voor de ander niet. Omdat het ook hele verschillende profielen mensen zijn. Dus je hebt niet zo van dat je het even op kunt lossen met één aanpak of iets dergelijks. En het is ook iets waar je lange adem voor nodig hebt. Want het is niet zomaar opgelost. Het is niet zomaar opgelost. Nee. Moet de politiek hier ook wat mee doen? Denk bijvoorbeeld aan het belastingstelsel anders indelen. Box 3 omhoog, box 1 naar beneden. Nou, ik denk dat zeker, kijk, als we naar de minimumlonen kijken bijvoorbeeld, dat zou zeker omhoog moeten. Daar is de FNV bijvoorbeeld ook druk mee bezig. En er zijn meerdere lobby's voor. Maar zo zijn er natuurlijk meerdere zaken die wel verbeterd kunnen worden om te zorgen dat mensen die het moeilijkste hebben en die bijna door het ijs zakken of al door het ijs gezakt zijn, dat je die wel gaat helpen. Want anders kost het de maatschappij en ook nog steeds maar meer, laat staan hoeveel ellende mensen ervan hebben. Nou, welke oplossingen zijn er nog meer volgens jou? Nou, echt oplossingen. Ik denk niet dat er 1, 2, 3 oplossingen te vinden zijn. Wel zijn er een aantal zaken die heel anders kunnen qua inrichting. Dus bijvoorbeeld het samenwerken. Bijvoorbeeld toegankelijkheid voor voorzieningen. Er worden nog heel veel voorzieningen die worden niet gebruikt omdat mensen daar gewoon geen toegang tot hebben. Zoals? Nou, als je bijvoorbeeld nu een de toeslagenaffaire, is natuurlijk duidelijk dat er een heel regelsysteem zeg maar zit. Maar als je dat allemaal moet aanvragen, bijvoorbeeld ook je toeslag, dan moet je dus al heel goed kunnen lezen. Als je een dyslexie hebt, dan wordt het al een probleem. Dat soort formulieren, die zijn heel lastig in te vullen. Je moet er door een hele digitale jungle heen, zeg maar, om te komen waar je moet zijn. Ja, veel mensen haken dan gewoon al af. Er zijn mensen die ik aan tafel heb gehad bij een netwerkontbijt in Veendam. Daar hadden we een netwerkontbijt georganiseerd met allemaal mensen of allemaal organisaties die armoede-gerelateerde hulp ook verzorgen. En meerdere mensen zeiden, ik ben hoog opgeleid, maar als ik door dat formulierencircus heen moet, dan moet ik echt achter mijn oor krabben van en hoe moet het nu verder? Laat staan. Juist. Ja. Dus dat kan veel beter. En de samenwerking ook onderling tussen verschillende initiatieven. Wat verwacht je van de workshopavond die je gaat houden op 19 april? Nou, we hebben er al meerdere gehad. Inmiddels hebben we er 5 achter de rug. Dus dit is de tweede ronde die we nu doen. Ik verwacht daar opnieuw allerlei verschillende mensen te ontmoeten. Dus mensen van een voedselbank, mensen uit kerken, welzijnsorganisaties. Noem het maar op, allerlei verschillende, van vrijwilliger tot professional, naast de familie. En dat gesprek is altijd heel interessant wat daar plaatsvindt, want de vooroordelen zijn er, niet alleen over armoede, maar ook over degene die achter het loket zit bij de gemeente. En dan is het dus heel interessant om te horen van, overal is eigenlijk wel heel veel welwillendheid om mensen te helpen. Maar sommigen zitten ook vast in een bepaald kader van systeem, van regels. En om dan te ontdekken, maar hoe kun je dan toch van betekenis zijn? En wat zou het al anders maken als je anders in je bejegening bent? Nou, daar gaan we heel concreet op in. En je ziet gewoon dat mensen daar altijd door verrast worden. En ook hoe het hunzelf raakt. Het dus komt wel aan. Ja, het komt aan. Ja. Rosina Brongers zat er bijvoorbeeld, de wethouder. Ja. En die zei dus ook, naderhand kregen we een mailtje van haar. En ze zei, het heeft me dagen bezig gehouden. Gewoon vooral die vooroordelen, hoe je dat je kan raken. En ze zei, ik wil hier echt meer mee doen. Dus is dat gelukt? Heb je daar nog contact mee gehouden met haar? Ja.
En je ziet dus ook bij CDA nu, er zijn ook wat gemeenteraadsleden geweest die daar geweest zijn. Die hebben het nu ook opgenomen in hun krant. Binnenkort gaan we daar ook naartoe, Annemaria en ik. Zijn daarvoor uitgenodigd. Om dus ook breder dat verhaal te vertellen. Want veel mensen weten dus niet, wat ik dus net ook zei, wat er bijvoorbeeld gebeurt door die stress. En wat voor bejegening helpt dan? Nou, dat soort zaken. Stress verminderen helpt ook. Zodat mensen beter weer in staat zijn om keuzes te kunnen maken. Maar hoe doe je dat dan? Ja. De workshopavond, wanneer en waar is die? 19 april, komende dinsdag in Onstwedde. In de Ekkelkamp, gebouw naast de kerk. Op 12 mei is die in... ik vergeet één. Op 9 mei is er eentje in Sellingen. Op 12 mei in Veendam, in Afterbeat, de promenade 25... En op 1 juni is die ook in Veendam, naast de Grote Kerk. Kunnen mensen zomaar binnenlopen? Moeten ze zich aanmelden? Hoe werkt dat? Ja, het is wel handig om je aan te melden. Het is gratis. Dat doen we bewust. Er wordt gezorgd voor koffie, thee enzovoort. Achteraf een hapje en een drankje om elkaar ook nog te ontmoeten. Er zijn flyers waar eigenlijk alles op staat. Daar staan ook de datums en dergelijke op. Ook gegevens over waar je aan kunt melden. Dus dat kan bij workshoparmoede@gmail.com. Of je kunt mij bellen of mailen op 0638772033. Als mensen nog niet een pen en papier bij zich hadden en nu wel, dan kan je nog één keer benoemen. Jazeker, dat is workshoparmoede@gmail.com. En je kunt dus ook mij bellen of appen op 0638772033. En als je googelt workshop armoede, waar hebben we het over, dan vind je wel wat links, soms ook artikelen nog, waar je ook de flyer wel kunt vinden. Helemaal goed. Christian, dankjewel dat je aan wou schuiven en hierover vertellen. Graag gedaan. Ja, Bjorn, we hoorden je net al eventjes in het gesprek met de armoede. Maar eindelijk kan het weer. Ja. Een groot evenement. Nou ja. Wat gaat er gebeuren? We gaan toch nog maar een beetje vuurtje fikken. Een beetje vuurtje fikken. Wat moet ik me daarbij voorstellen? Nou, we hebben natuurlijk niet zo heel veel gedaan de laatste jaren. En als afgeleide van het Boerenrockfestival zijn we altijd wel bezig om mensen te entertainen. We hebben 2 jaar geleden, bij de aanvang van corona, hebben we het gruwelijk Bourgondisch terras gehad. Daar hebben jullie een leuke reportage van gemaakt. En in de laatste lockdown, tussen de eerste en de tweede, konden we nog net in oktober het gruwelijk tentfeest konden we organiseren. Ja, nu staat Pasen voor de deur. En we hebben al jarenlang met de gemeentebelangen van Drouwenveen en Drouwenmond hebben we een gezamenlijk paasvuur gedaan. Nou ja, dat werd steeds een stapje groter. En dat werd in plaats van een kratje bier bij het vuur, werd dat een klein tentfeestje. Dat kleine tentfeestje dat nam ook wat grotere vormen aan. En er staat nu gewoon weer een grote tent voor 2000 bezoekers. En, de zaterdagavond bijna uitverkocht. Ik geloof dat het een 10, 15 kaarten zijn. Moet in principe zaterdag vol. En zondag, leuk programma, maar gratis entree. Ook in de tent? Ook in de tent. Ook gewoon een feestavond. En heel laagdrempelig. Dan wordt het vuur ook ontstoken 's avonds. Dus dan maken we er nog een gezellige boel van om eigenlijk alle coronasores een beetje achter ons te laten. Ja, wat vinden de inwoners van Drouwenmond eigenlijk van? Want er komt steeds meer vanuit jullie kant. Eerst 1 dag een festival, nu een paasvuur, een 3-daags festival in de zomer, een tentfeest. Ja, nou ja, als ik kijk naar de vrijwilligers, zoals vandaag ook waren de dorpsbelangen, die waren de takken aan het innemen. En ook dan zie je dus dat sociale interactie gebeuren komt op gang. En waar ieder het normaal individueel deed, proberen we gewoon partijen bij elkaar te brengen. En dat is niet alleen de ondernemers, maar bijvoorbeeld... En als je samen naar een einddoel streeft, dan kun je er ook samen van genieten. En Drouwenmond en Drouwenveen die omarmen dat. Natuurlijk ontstaat er ook weerstand. Met de groei komen ook mensen die zeggen, nou, het wordt wel heel groot. En 4 dagen die boerenrockmuziek in mijn achtertuin, dat hoeft nou ook weer niet. Want dat heb je overal. Als je in Groningen een hardstyle feest organiseert, daar zul je mij ook niet zien. Nee. Maar daar loop ik ook niet over te mekkeren. Nee, precies. Dus, en dan denk je dan, nou, het is 4 dagen in het jaar. Precies. Ja. Hielke, ik ga even naar jou toe, want jij hebt eigenlijk heel wat verzameld. Ja, je verzamelt altijd. Je zoekt altijd een beetje hoe een festival of een evenement reclame maakt. Nou, meestal heb je dan een papiertje in je bus liggen. Of je ziet ergens iets op Instagram of Facebook, doen ze ook wel. Maar ja, je moet natuurlijk een beetje onderscheidend zijn, je moet modern zijn. En waar moet je dan heen als festival? TikTok.
Ja, ik kom wel een beetje in de stemming zo op deze manier. Ik heb lang hebben we het niet op TikTok gezien natuurlijk. We hebben alleen maar lockdown filmpjes gezien. Ja, en dan even over de paasvuren. Want het gebeurt natuurlijk niet overal. Het mag ook niet in elke gemeente. Bijvoorbeeld in de provincie Groningen. Het mag in Veendam en Sassenaal niet. In Pekela ook niet. En in Hoogland mag het wel, maar daar gebeurt het niet. De vergunning is daar namelijk door niemand gebruikt. Dus ja, misschien nog iets voor jou, Bjorn, om daar misschien een keer heen te gaan volgend jaar of zo. Daar kan je gebruik van te maken. In Westerwolde trouwens wel, die spant ook flink de kroon. Daar zijn een aantal paasvuren aanwezig. En ja, weinig in de provincie Groningen dus, maar de provincie Drenthe pakt het ietsje anders aan. Die hebben zelfs een leuk kaartje, kijk maar even mee. Yes, volgende jongens. Ja, kijk, nou, je kan flink zien dat daar flink huisgehouden wordt de komende dagen. Op paaszaterdag worden enkele paasvuren ontstoken. Op eerste paasdag, tweede paasdag. En zelfs een paar dagen waar het onbekend. Dus daar moet je maar gewoon even, als je hier in het Zuid-Drenthe woont, moet je gewoon een paar keer uit je raam kijken. Zie je het vanzelf gebeuren. Inderdaad, in Borgodoorn ook een flink aantal paasvuren. Bijvoorbeeld in Buinen. En dus inderdaad, Dronemond. Ja, en dan hebben we natuurlijk ook nog de kans op smog die eraan zit te komen, toch? Ja, dat is ook nog een dingetje. Want het is natuurlijk, je zou zeggen, het is mooi weer. Geweldig weer voor paasvuurtjes. Niet helemaal. Want daardoor blijft de smog behoorlijk hangen, de rook die van die paasvuren afkomt. Het RIVM die waarschuwt dan ook voor het hele weekend kans op smog door paasvuren. Ze hebben eigenlijk het Sahara-zand gehad. Krijgen we smog? Ja. Weer anders. Wat denk je hiervan, Bjorn, als je dit dan leest? Ik zou mij niet laten benevelen door smog. Dan zou ik snel het tentje inkruipen en een biertje drinken. Goed, uiteraard heb je met wet en regelgeving te maken. Stikstof is een hot item. En als je ziet wat wij moeten doen voor de vergunning van, nou ja, voor ons een relatief klein feestje. Een ander die zegt 2000 mensen, man, daar lopen dorpen vooruit. Kijk, het Boerenrockfestival heeft een hele andere impact. Daar komen 50.000 bezoekers, hopen we, dit jaar. Maar alleen al het vergunningtraject voor het paasvuur, ja, daar ben je gewoon maanden mee zoet met gesprekken, overleggen. En die druk neemt steeds meer toe. Dus we willen heel graag willen we dingen organiseren, maar wel binnen de wet en regelgeving. Maar wat moet je nou allemaal invullen? Jij zegt er zoveel, hè, rondom stikstofbeleid. Ja. Kan je wat noemen? Nou ja, ze kijken bijvoorbeeld ook naar de impact op Natura 2000 gebieden. Dus kansrijke natuurgebieden met zeldzame flora en fauna. Is dat dus, er in de buurt? Nou ja, wat is zeldzaam? Maar daar moet je wel aan voldoen. Kijk, wij hebben niet een terrein waar heel veel variatie in het biotoop is. Het is 30 hectare grasland. En daar rent een haas over en daar zit een eend in de sloot. Maar die zit er ook nog wel na het paasvuur. En die rent ook vrolijk na Pasen, hoop ik, nog weer rond. Dus nee, daar hebben wij in principe geen last van. Maar je merkt gewoon dat je moet wel steeds meer en scherper zijn om dingen te organiseren. En dat houdt je wel bezig. Het is geen hobby meer. Nee, maar goed, al dik 10 jaar zijn jullie bezig. Ja, 15 bijna. 15 bijna. Dus de relatie met de gemeente is toch wel zo goed, lijkt me dan, dat het allemaal best wel makkelijk gaat. Anders kon dit niet in deze orde van grootte. En de relatie met Borgerodoorn is heel goed. We hebben natuurlijk al een paar burgemeesters versleten. Maar het valt of staat met communicatie, met de basis. Je kunt afwachten totdat je over de vingers wordt getikt. Je kan ook proactief zijn door te zeggen van, nou, wij volgen ook de media, wij volgen ook de politiek. En met een festival van 50.000 bezoekers moet je ook gewoon werken met politiek. Zeker als weerstand toeneemt. Je ziet nu ook dat bijvoorbeeld de Baja onder vuur is genomen door partijen die het lastig vinden dat er gecrossed wordt. Baja Borger hebben we het dan over. Ja. En zo zijn er wel meer georganiseerde enduro-ritten. Nou, dat vraagt gewoon wel een strakke organisatie. En je moet in deze orde van grootte, maar ook als je het kleinschaliger doet, je zaakjes gewoon voor elkaar hebben. En ik denk dat we dat altijd nog goed doen en daardoor de relatie met de gemeente ook heel erg goed is. Had je het 15 jaar geleden verwacht dat je 3 evenementen in een jaar zou organiseren? Nee, want 15 jaar geleden liep ik denk ik nu met het net te pakken aan een hapje te eten in een restaurant. En toen is het feestje begonnen als vrijwilliger lege kratjes bier weghalen en fus te slepen. En nu zijn we 15 jaar verder en het is gewoon een professioneel bedrijf geworden met allerlei zijtakken. En we kijken gewoon waar is vraag, waar draait het. We evalueren natuurlijk ook met de bezoekers. En het stukje vrijwilligerswerk wat daar aan hangt, dat wil ik gewoon zeker benoemen. Als je nu kijkt ook weer naar het gruwelijk fikkie stoken. Hoeveel vrijwilligers de laatste dagen weer bezig geweest zijn met de opbouwen. Ze zijn verantwoordelijk voor stroom, toiletten aansluiten, hekwerk neerzetten, de takken innemen. En dat geeft ook gewoon weer nieuwe contacten. Ondernemers die dan hun vrijwillige bijdrage of hun sponsoring bieden. En dat geeft gewoon zoveel energie om met elkaar iets te organiseren. Dat je gewoon in de toekomst denk ik een heel
heel standvastig en vast omrand festival kunt organiseren. Ja, vrijwilligers moet je eigenlijk helemaal niet onderschatten daar. Nee, als wij geen vrijwilligers zouden hebben, kunnen wij met ons feest en onze feestjes die daar aanhangen, kunnen wel stoppen. Wat kunnen we aankomend weekend verwachten? Wat voor muziek is er? Ja, we hebben toch wel een uitstapje gemaakt. We vinden zeker ook Pasen een feest voor de familie, voor iedereen. Dus we beginnen morgenavond met originele Crazy Piano's uit Scheveningen. Dat zullen heel veel mensen wel kennen met de verzoekjes aan de piano en dan gaan ze spelen. Dat gaan ze doorzetten, maar in een veel grotere vorm bij ons in de tent voor zo'n 750 tot 2000 bezoekers. Daar staat DJ Roy staat daarnaast, hier uit de streek. Staat ook altijd bij ons op het festival. En dan de zondag hebben wij de boys uit Valte, Fifth Wheel. Drentse band, jongens bestaan overigens 10 jaar dit jaar. Dus die zijn ook al vaker geweest bij jullie, toch? Ja, dat is eigenlijk ook een van de huisbands. Die sluit ook vaak het festival af of hebben een prominente rol. En dat vinden we ook leuk, om streekgebonden muziek aan te bieden. We hebben helemaal Hollands. Dus wat meer het shalala, zeg maar. En we hebben een DJ, face DJ Kevin, van Radio Continu. Die is er ook bij. Ja, dat is voor dit weekend dan. Daarnaast is ook het paasvuur. Ja. Hoe gaat dat samen met het tentfeest? Nou, ik denk dat dat elkaar gewoon heel erg versterkt. We hebben gezegd, de dorpsbelangen van Drouwenmond en Drouwenveen zijn verantwoordelijk voor het vuur. Mogen de takken innemen. Als daar een vrijwillige bijdrage is, kunnen ze daar hun onkosten mee dekken. En eventueel de kast nog wat spekken. En vervolgens, de mensen die een ticket gekocht hebben voor zaterdagavond, zijn welkom in de tent. Nou, het ziet er gewoon uit dat die uitverkocht is. Ik denk dat die, as we speak, al vol is. Dus daar zal geen losse toestroom meer kunnen zijn. De zondag hebben we gewoon heel laagdrempelig gehouden. Is voor iedereen toegankelijk. Dan gaat de bult ook in de brand en dan de mensen die nog een biertje of een kop koffie of een glaasje cola willen drinken, ranja voor de kinderen, komen gezellige muziek luisteren. En als klap op de vuurpijl hebben de organisatie van beide dorpen hebben gezegd, wij doen dan de maandag, tweede paasdag, doen we in de tent doen we een paasbrunch. Voor alle inwoners, familie, vrienden, vrijwilligers. En die aanmelding zit ook op 150, dus dat is hartstikke leuk om met elkaar dan het paasweekend zo af te sluiten. En daar zit jij dan ook bij? Uiteraard. Met familie en kinderen. Gezellig. Ik hoor iets over gratis. Ja. Is dat bewust? Ja, ik vind dat ook een stimulans. En ik maakte net ook al een beetje het haakje naar het bestedingsniveau van sommige mensen. Ja. Feestdagen met elkaar samen zijn. Kerst vind ik een heel mooi moment. Dat vind ik met Pasen ook. Dat zijn toch dagen dat je net even die druk van werk niet hebt. En ook met respect voor mensen die tijdens feestdagen wel moeten werken. Nou ja, werk ze natuurlijk, maar mensen die vrij zijn, iets minder te besteden hebben, toch even gezellig met elkaar weg willen zijn, wil ik zeker hartelijk uitnodigen. En ik wil ook de geste doen om voor zaterdagavond nog 5 keer 2 kaarten aan te bieden voor mensen die zich bij jou aanmelden voor de workshop. Okay. Ja, ik denk dat het heel mooi is. En hoe gaan we dat regelen? De regelen we daar de uitzending? Regelen we. Komt helemaal goed. We houden contact. En zeker. De Facebookpagina van RTV1 houden we even in de gaten. Kijk ook even Hielk aan. Zeker. Onthoud dit voor mij ook. Ja, dan ga ik nog eventjes vooruitblikken naar de zomer. Ja. Ik zag op Facebook een samenwerking met Mooi Wark. Ook een van de huisbands van jullie natuurlijk. Ja. Wat komt er voor iets bijzonders aan? Ja, dat kan ik natuurlijk niet zeggen, want dan is het geen verrassing meer. Maar we laten iedere week laten we 1 of 2 fragmentjes zien. En er zit gewoon iets gruwelijk gaafs aan te komen. Zaterdagavond op het festival zal dat dan gepresenteerd worden. En ik denk dat dat iets unieks is. Maar ook echt wel boerenrock is en ook wel uitstraalt. Dat samenwerken, het samen beleven, het samen erbij zijn. Dat dat de basis is voor het succes van ons festival. In ieder geval iets muzikaals ga ik dan. Uiteraard. Uiteraard. En iets rebels en iets stouts en uiteraard keurig binnen de lijntjes. Hielke, ik hoor dat wij snel moeten zijn met de kaarten, als het nog zijn voor zaterdag, maar gaan we opschieten. Ja, we moeten maar opschieten. Ik heb wel zin in een feestje. Bjorn, dankjewel dat je aan wou sluiten. Heel graag. En misschien tot dit weekend. Waarschijnlijk ben ik erbij, want ik heb er heel veel zin in. We zien je wel. Helemaal goed. Dan gaan we terug naar Hielke, want die geeft ons een update over het nieuws. Dat ik even mijn eigen bumper niet hoor, dus ik hoop maar dat ik nu gewoon weer live op tv ben. Onze collega's van Radio Continu hebben een best wel stormachtig weekje achter de rug. Ze gingen namelijk helemaal viral op het internet, maar niet helemaal op de manier waarop zij hoopten. Namelijk DJ Wim Drent, oftewel Evert Baptist, nam live op de radio maandagochtend ontslag. Hij heeft het gedaan omdat volgens hem de muziekkeus niet helemaal meer bij hem paste, of bij de zender paste eigenlijk. En dat ging zo. Ja, ik ben inmiddels 53, ik zit 35 jaar in het radiovak en hier heb ik dus geen zin in.
Daarom heb ik ook voor mezelf te gaan stoppen. Want ik heb hier, ik hou de eer aan mezelf. Hier heb ik geen zin in. Ik wil radio maken op een manier dat ik denk dat het leuk is. En voor mezelf, je moet altijd plezier hebben in je werk. Dus ja, dat heb ik niet meer. Dus bij deze maak ik bekend dat ik per direct stop bij Radio Continu. Ja, en ik zelf vind dit het ideale moment om aan te kondigen dat ik doorga naar het volgende nieuwtje. De provincie Groningen is namelijk verbolgen over het openbaar vervoer. Den Haag wil namelijk de komende tijd flink gaan bezuinigen en geen extra geld meer steken in het openbaar vervoer in Nederland. Voor de provincie Groningen zou dat betekenen dat zo'n 30% van de buslijnen zou verdwijnen. En ja, je voelt hem aankomen. Wie worden er dan de dupe? Het platteland. Vooral de kleinere buslijnen die op dit moment niet rendabel zijn, zullen verdwijnen. Dat zal betekenen dat vooral buurtbussen niet meer in deze regio zullen rijden. Dan, ja, we hadden het net even over Pasen. We zitten eigenlijk midden in de feestdagen. En bij veel werkgevers krijg je dan vrij, of gedeeltelijk vrij tenminste. Maar verschillende werkgevers zien een trend in de cao's. Namelijk niet iedereen wil meer alle feestdagen thuis zijn. Sommige mensen vieren bijvoorbeeld geen Pasen of vieren geen Pinksteren. Die kunnen dus best doorwerken. Wat gebeurt er dus steeds meer, zien mensen? Bepaalde ruilfeestdagen. Je gaat met collega's ruilen. Bijvoorbeeld iemand die het suikerfeest viert, die ruilt met iemand met Pasen en andersom. Ook Sinterklaas en Kerst worden vaak omgewisseld, zodat je toch op de leuke feestdagen die jij vindt thuis kan zijn. Daarom is de stelling van deze week ook: ik hoef eigenlijk niet alle feestdagen per se vrij te hebben. Nou, ik leg hem hier aan op tafel. Michael Owen, ik begin met jou. Wat vind je ervan? Ja, ik vind dat iedereen daar zijn eigen keuze in mag hebben. Als ik voor mezelf kies, dan wil ik wel graag de feestdagen juist vrij hebben. Omdat feestdagen vaak verbonden zijn met christelijke zaken. En ik wil daar wel graag aandacht aan besteden. Dus ik zou ze prima vrij willen houden. Helemaal goed. Cleo, wat vind jij ervan? Ja, nou ja, als ik later ga werken, zou ik het wel leuk vinden als ik later dan ook kinderen heb om bijvoorbeeld met Sinterklaas vrij te zijn. Want dan kan ik die dat is ook een beetje dan voor mijn kinderen. Maar met bijvoorbeeld het suikerfeest, dat vier ik zelf niet. Dus dan zou ik iemand anders juist vrij gunnen. Dus dan zou ik voor diegene wel willen werken. En nu, als je kijkt, je zit op school. Ja. Dus vrije dagen. Denk je nou, laat mij dat suikerfeest dan ook maar vrij krijgen. En laat me dan al die feestdagen van alle andere geloven maar vrij krijgen ook. Of zeg je nou, dit is prima zo? Nou, ik hou zoveel van leren, dus ik denk dat dat prima is zo. Zo is het prima. Ja. Dan ga ik naar achter. Je mag de microfoon even bijpakken, Christian. Wat vind jij ervan? Nee, ik sluit me eigenlijk wel aan bij wat ik net ook hoorde. Dat het is voor iedereen persoonlijk. Ik vind het prima ook om voor een ander te werken, wat Leo ook zegt, het suikerfeest. Dat vind ik prima. En, ja, ik heb niet zoveel met oud en nieuw bijvoorbeeld. Ja, dat zou ik prima willen werken. Als ik dan weer lekker vrij kan zijn met kerst, dan vind ik dat prachtig. Ja. En Bjorn, als laat, wat vind jij ervan? We hadden het net al een beetje, gaf je al een kleine hint, maar... Ja, meestal zijn wij aan het werk als een ander vrij is. Maar goed, ik werk ook wel gewoon maar part-time. En vrijdag is mijn reguliere vrije dag. Dus de Goede Vrijdag was voor mij al vrij. Dus ja, ik heb er eigenlijk niet zo heel veel mee. Ik mag graag aan het werk zijn en ik kan ook slecht stilzitten. Samen zijn met familie en gezin is belangrijk. Maar dat hoeft niet de hele dag wat mij betreft. Duidelijk. Hielke, hoe zie jij dat? Ja, ik sluit me een beetje aan bij Bjorn. Ik kan ook slecht stilzitten. Daarom sta ik ook altijd tijdens de uitzending. Maar ja, kijk naar ons. Ik sta hier op Goede Vrijdag en Tweede Paasdag. Zijn zowel Rutger en ik ook gewoon weer aan het werk. Dus Rutger, jij verder nog? Nou, ik kan wel goed bij Bjorn aansluiten. Denk ik. Ja. Het is gezellig om met familie te zijn, maar het hoeft niet de hele dag te duren. Ze schrikken zich kapot als wij een keer thuiskomen. Nou, goed, dit was het nieuws voor deze week. Heb je zelf nog nieuwstips? Stuur ze vooral door naar redactie@rtv1.nl en volg ons via de socials. Ja, dankjewel Hielke. Ik hoop dat ik nog thuis mag komen zometeen. Aan tafel zijn ondertussen initiator van Lutje Passion, Michael Owen van Deest, aangeschoven. We hoorden je net al. En Drents voorleeskampioen Cleo Buijs. Fijn dat jullie er zijn. Michael Owen, dit jaar de 5e editie alweer van Lutje Passion. Hoe zijn jullie 7 jaar geleden denk ik bijna, op het idee gekomen? We zijn op het idee gekomen omdat wij met een jeugdgroep van onze kerk naar al jaren naar The Passion keken, die op NPO wordt uitgezonden. En eigenlijk die Passion wel een stukje ondersteuning wilde geven. We zagen ook op de website van The Passion dat dat ook aangemoedigd werd. En dat je ook The Passion kon benaderen als je een initiatief had. Nou, we hebben dat toen de tijd gedaan met de jeugdgroep en gezegd van we willen een initiatief tonen om aandacht te geven aan The Passion, de grote Passion. En hoe kunnen we dat nou doen? En toen hadden we bedacht, dan doen we een Passion in Veendam. Met een wit kruis door het centrum heen, eigenlijk hetzelfde verhaal. En dan aansluitend in een groot zalencentrum in Veendam gaan we met elkaar
die grote passion kijken. Want zo noem ik het altijd maar. Ja. Bij de Lutje passion. Zij de grote passion. Laten we het vooral zo houden. En dat idee hebben we ook doorgegeven aan de passion. En die heeft ons daarin ook van harte ondersteund. Met banners en allerlei andere zaken. Toen hebben we gezegd als groep, waarbij ik dan het initiatief had. We gaan het doen. We gaan het organiseren. Nou, dan gaat natuurlijk van alles beginnen en starten. En het eerste jaar was het een dermate succes. Dat ook de gemeente Veendam zei van laten we hier een terugkomend iets van laten zijn. Nou, dat hebben we omarmd. En we zijn inmiddels inderdaad 6 jaar verder. Ja, ja. Hoe gaat het dan in zijn werk op een normaal, zonder corona? Dit jaar werd er nog met de coronamaatregelen gewerkt. Maar hoe ziet het er normaal gesproken uit? Normalerwijze kunnen mensen zich opgeven van tevoren. Via onze website, via onze Facebook en allerlei andere kanalen. Dat ze bijvoorbeeld een stuk het kruis willen dragen als groep, als individu. Wat wij als organisatie doen is dat wij samen met de gemeente gaan kijken wat wordt de routing van het Witte Kruis. De laatste jaren hebben we ook een viertal evenementen gehad tijdens het evenement. Daarmee bedoel ik dat er muziek was, een vertelling was of ineens een stukje straattheater gebeurde. Nou denk je misschien bij straattheater, nou dat zie ik wel eens in het centrum gebeuren, dat is grappig. In dit geval niet grappig, maar met een duidelijke boodschap waar mensen echt wel even geconfronteerd worden met het passieverhaal. En op die manier bereiden wij dat helemaal voor als organisatie. En zorgen we er dus ook voor dat het voor deelnemers interessant is, voor kijkers interessant is. Maar dat niet alleen, maar dat het ook een bepaald gevoel losmaakt. En we zeggen ook altijd als we de passion met elkaar starten, een Lutje passion, van we zijn wel met een processie bezig. Het is niet de bedoeling dat we met een sigaretje gaan roken en lekker gaan lachen met elkaar. Nou, je bent wel bewust met iets bezig. Precies. En we hebben ook gemerkt dat het eerste jaar hadden we daar geen activiteiten omheen. En was het kruis dragen en dan kijken. En we hebben echt gemerkt dat de toevoeging van dat er onderweg iets gebeurt. En vooral het stukje straattheater. Want het is natuurlijk heel bijzonder als mensen in de kleding van de Bijbel, laat ik het maar even zo zeggen, dat die ineens in het publiek komen en daar iets ontstaat. En mensen die denken dan, wat is hier aan de hand? En dat maakt iets los. En dat hebben we ook gemerkt. En dat is ook ons doel. Ons doel is niet om gelijk te zeggen, je moet dit en je moet dat. Nee, we vragen maar één ding. Wil je er eens over nadenken? En gaat dat goed? Dat gaat eigenlijk heel goed. Ja, er zijn mensen die daar bewust over nadenken. We hebben ook bij de processie gezien dat eigenlijk van allerlei invloeden mensen daaraan deelnemen. Geloof staat daar niet centraal. Als ik het daarover heb. Iedereen kan daaraan deelnemen. Iedereen mag daaraan deelnemen. Dat is vooral ook ons doel. En het doelstelling is gewoon denk eens na over wat daar is gebeurd tijdens dat hele passieverhaal. Wat doet dat met jou? Wat betekent dat nog voor jou? Maar ook, hoe sta jij zelf eigenlijk in die samenleving? En wat doe je daarmee? Het thema van dit jaar was ook, ik ben er voor je. Nou, als we 2 jaar terugkijken, in de afgelopen 2 jaar, we hebben genoeg beleefd met elkaar. Ja, en als dan iemand tegen je zegt, ik ben er voor je. Ja, mooier wordt het niet. Ik keek gisteravond zelf de Passion, daarna de Passion Talk, wat daarna kwam. En toen zeiden ze eigenlijk, sommige acteurs hadden niet heel veel met het verhaal, maar wel met de boodschap liefde voor elkaar. Ja. Zie je dat dan ook terug in Veendam? Ja, zeker. Zeker. Dat zie ik niet bij de mensen die wij zeg maar vragen om iets te doen. Want daar moet je wel, vinden wij, een bepaald idee over hebben dat je daar ook in gelooft of in ieder geval achter kunt staan. Dat is natuurlijk bij de grote passion anders, want dan gaat het misschien ook wel over bepaalde personen en namen. Nou, dat is bij ons niet belangrijk. Maar de liefde voor elkaar, dat zie je wel terug. Maar dat is natuurlijk ook eigenlijk het hele passieverhaal. Het hele passieverhaal gaat over de liefde voor een ander. Het heet niet voor niks het passieverhaal. Precies. En dat is natuurlijk ook wat je als organisatie gewoon heel graag wil uitstralen, ook binnen Veendam. Hè. We doen het in Veendam, dat we met elkaar en voor elkaar willen zijn. Dus niet alleen maar ik ben er voor je, maar laten we er ook vooral voor elkaar zijn. En dat zie je heel erg terug. En dat zie je ook in de verhalen terug van de mensen die bij ons voor de camera zijn gekomen. Die ook zeiden van ik had eigenlijk nooit zoveel met Pasen, maar door het hele verhaal heb ik er eens over na gaan denken. En kan ik me wel voorstellen dat mensen zich dat ze daar iets bij voelen, dat ze er emotioneel van worden. En misschien moet ik er zelf ook maar eens naar kijken hoe dat zit. Nou, we hadden het net al even over de eerdere edities. Nieuwke, jij hebt video's gevonden, dacht ik. Klopt, want in eerdere edities gingen net zoals bij de landelijke Passion, gingen ze met een groot kruis door Veendam toe, zoals net al verteld werd. Daar hebben we een klein overzichtje van. MUZIEK
Tijd voor de tweede editie van de Passion in Veendam. Hartelijk welkom. Fijn dat u er allemaal bent. Voor de tweede keer om dit te lopen. Het zou fijn zijn dat hier een jaarlijks iets van terugkomt. Ik wens jullie namens het gemeentebestuur een gezegende dag. Ja, en dit jaar ging het dus ietsje anders. Er waren ook heel veel mensen die persoonlijk alleen het kruis draagden. Een iets kleiner kruis natuurlijk. Ook wethouder Henk Jan Smal, we zagen net even, droeg even het kruis. En je had een persoonlijke boodschap. De processie. Een groep mensen die door het centrum van door heel Veendam loopt. Een groep mensen die laat zien waar ze in geloven. Zonder dat een ander ermee lastig te vallen of iets te vinden van een ander. Maar gewoon uit te dragen wat iemand zelf vindt. Zo kan het dus ook. En het is fijn dat het kan in een gemeente als Veendam. En dat je dan ook niet op aangesproken wordt. En als je toch irriteert of er iets van vindt, denk er dan eens over na. Hoe je zelf in het leven staat en of je de pers iets van moet vinden. Ja, nu we het toch hebben over het vinden van een ander. We gaan even naar de landelijke Passion dit jaar in Doetinchem. Dit jaar was de verteller Ruud de Wild, bekende radio-dj, kon op Twitter nogal op wat kritiek rekenen, omdat hij wat stotterde, wat hakkelde tijdens zijn vertellingen. Ze hebben wat tweets hier. Beetje sneu noemt iemand dat. De zang is dit jaar top, maar de verteller valt iets tegen. En vreselijk irritant, al die fouten van Ruud de Wild. Zou je denken, oh ja, hij heeft heel Twitter over zich heen gekregen? Nou, gek genoeg eigenlijk helemaal niet, want dit is een heel klein deel. Het grootste deel was heel erg positief over Ruud de Wild. Kijk maar even mee, er zijn de positieve tweets. Ruud de Wild had dan weer, dat is soms wat stotterd, waardoor het voorlezen niet altijd lukt. Maar ik vind het een uiterst charmante verteller. Iemand anders zegt, een verteller die zich kwetsbaar opstelt en foutjes durft te maken, hoe mooi. En ja, er wordt ook teruggeblikt op zijn wat turbulente jaar. Dus dat was ook een verzachtende omstandigheid voor Ruud de Wild. Ja, Hielke, dankjewel. Ik ga even kijken. Cleo, heb jij de Passion gekeken gisteravond? Nee. Nee, nooit niet? Vorige jaar ook niet? Of? Nee, niet echt. Nee. Bjorn, jij? Nee. Mag de microfoon erbij pakken? Nee, helaas. Misschien dat ik het nog terug ga kijken, maar te druk met de voorbereiding. Kijk je het anders wel? Andere jaren heb je het wel gekeken? Ja, ik heb voorgaande jaren wel gekeken. Ja. Het is wel heel mooi. Ik geloof zelf niet, maar dat is ook niet belangrijk. Ja, het is ook de boodschap, hè, waar we net zeiden, liefde voor een ander. Vooral dat gemeengoed, dat vind ik mooi om te zien. Ja. Christian? De eerste paar keren keek ik wel steeds. Afgelopen keer heb ik niet gekeken. Ik vind het soms net als met films. Het eerste deel is echt ontzettend goed. Alle delen daarna worden steeds ietsje minder, zeg maar. Maar goed, er zitten soms hele goede passion-momenten tussen. Dus ik blijf er soms wel naar kijken als ik er tijd voor heb. Maar dat had ik de afgelopen keer niet. Ja, er komt nou een nieuwe editie aan met de hemelvaart. Hoe zie jij dat dan als kerkelijk werker? Hoe bedoel je dat? Hoe ik dat zie? Nee, is dat positief dat ook dat feest onder de aandacht wordt gebracht? Ja, dat denk ik wel. Ik denk dat het heel goed is, ook hier in een stukje bewustwording. Waar komen die feesten eigenlijk vandaan? Wat voor relatie heeft dat met het christelijk geloof? Dat is toch een traditie waarin velen in Nederland zijn opgegroeid. Ik denk dat het goed is om dat onder aandacht te brengen. Ja. Michael Owen, hoe zie jij dat? Ja, daar kan ik mij volledig in vinden. Dat is natuurlijk ook waardoor wij als groep, we zijn een kerkelijke jeugdgroep, uiteindelijk hebben gezegd, we willen de Passion gaan organiseren om het bij mensen iets los te gaan maken en om de Passion te gaan ondersteunen. Dus dat nu het verhaal van hemelvaart op deze manier gedaan wordt. Ja, ik ben heel nieuwsgierig. Ik kan er nog niet een mening over hebben. Maar ik ben wel heel nieuwsgierig hoe ze dit gaan vormgeven. En ik zie uit naar die uitzending. Ja, die uitzending, dat moeten we nog zien. Maar de uitzending van gisteren, vanuit jullie, vanuit Veendam, die is geweest. Onder andere Erwin de Vries, die erbij was, betrokken. Klopt. Hoe is dat gekomen? Nou ja, wij vinden het, dat vond ik wel mooi om net te horen van het festival. Ook wij vinden het belangrijk om de plaatselijke, de regionale artiest daarin te betrekken. We hebben contact gezocht met Erwin de Vries en ook met Rob Zichter overigens. En hebben gezegd van dit is ons plan, dit is ons idee. En zou je daar je medewerking aan willen verlenen? En Erwin de Vries zei van ja natuurlijk, dit is een fantastisch initiatief. Daar sta ik 100% achter. En het lied wat Erwin de Vries daar ten gehore brengt, het liedje Doe, spreekt natuurlijk ook zo dat we er voor elkaar zijn. Dus het is gewoon super passend in het hele passieverhaal. Dus ik sprak Erwin eergisteren nog met, de clip zit er weer in en we maken weer iets moois van. Hij zegt, het is echt heel mooi. Dus dat vind ik ook wel mooi om dan weer van iemand te horen dat hij zegt, het is gewoon echt heel goed gedaan en mooi. En ik hoop van ganse harte dat het bij mensen iets losmaakt.
En dat ze willen gaan nadenken. Volgend jaar weer? Zeker, maar niet online. Niet online? Nee, zullen we dat afspreken? Nou ja, het ligt niet aan mij, denk ik, als het niet doorgaat. Laat ik het zo zeggen. Nee. We volgend jaar gewoon weer live. En we hebben daar grootste plannen mee. We hadden natuurlijk een 5-jarig jubileum eigenlijk dit jaar willen uitpakken. Dat hebben we niet gedaan. Dat is ook een bewuste keuze. Net even te vroeg voor veel mensen. Maar er liggen plannen op tafel voor 2023 die heel bijzonder gaan zijn. En daar ga ik nog niet te veel over zeggen. Maar ja. Maar ik ga ervan uit dat je dat bij ons komt vertellen. Heel graag. Heel graag. Dan zie ik spreek wordt, jou in de loop van volgend jaar weer. Ja, heel graag. Ik beloof als ik nieuws heb dat ik je het vertel. Helemaal goed. Dankjewel. Dank je. Ja, Cleo, je zit al de hele uitzending te wachten. Ja. Maar eindelijk ben je dan aan de beurt. Gefeliciteerd allereerst. Ja, dankjewel. Jij je hebt gewonnen met de Drentse voorleeswedstrijd. Ja. Hoe ben je daar eigenlijk beland? Ja, nou, als eerst deden we een wedstrijd in de klas. En moesten we allemaal een fragment voorlezen uit het boek. En de beste 3 mochten door van de school. En er zaten meesters en juffen en kinderen zelf in de jury. En de winnaar was ik. En ik mocht door naar, dan kon ik de beste van de gemeente worden. Van de gemeente Borgen-Odoorn. En dat is ook gelukt. En daarmee mocht ik door naar de provinciale finale. Kon ik de beste van Drenthe worden. Dat is dus ook gelukt. En dat was woensdag, toch? Ja, dat was laatste. Woensdag. Ja. Ja. En daarmee mag ik Drenthe, de provincie Drenthe, vertegenwoordigen bij de landelijke voorleesfinale. En wanneer is dat, weet je dat? 25 mei. In? Tivoli in Utrecht. Zo, dat is niet mis. Ik kijk ook even Bjorn aan. Ja, dat is wel wat, toch? We hadden net al even een voorgesprekje. En ik zei, nou, ik heb 2 zinnen van haar gehoord. Dat is een goede representatrice voor Drenthe. En ja, natuurlijk heel erg gefeliciteerd ook namens ons. Goed gedaan. Ja, het is toch wel wat Tivoli Vredenburg in Utrecht. Een van de grootste popzalen van Nederland. En daar mag jij zomaar even heen. Ja, met de bus. Ik mag 50 man meenemen. En dan gaan we met de bus naar Tivoli. Wauw. Wat ik heel bijzonder vond aan jouw verhaal, als jij zegt, ik heb meegedaan in de gemeente Borgen-Odoorn met deze wedstrijd. Maar daar woon jij niet. Nee, dat klopt. Vertel. Nou, ik woon zelf in Trapelkanaal. Dat ligt in Groningen. Maar ik doe mee namens Drenthe. En dat komt omdat de school waarop ik zit eigenlijk net op de grens tussen Drenthe en Groningen. En dat ligt dus in Drenthe. En daarom doe ik mee namens Drenthe en niet namens Groningen. Ja, want jij zit op de Sint-Jozefschool in Zandberg. Ja, klopt. Was het niet heel gek voor mensen dat jij meedeed in Drenthe, terwijl je uit Groningen komt? Nou, ik heb er denk ik 2 opmerkingen over gehad, maar eigenlijk... Vond iedereen het hartstikke leuk? Ja. Hey, uit welk boek heb je voorgelezen? Alles komt goed altijd, van Kathleen Vereken. Ik vind het een mooie boodschap, hè? Net nu het, net met de passion daarvoor... Mooi thema voor volgend jaar. Mooi thema voor volgend jaar. Niet van, waar gaat het boek over? Nou, het gaat over Alice. Dat is een meisje dat opgroeit in de Eerste Wereldoorlog. En het stuk dat ik ga voorlezen, gaat ze met haar gezin vluchten. Omdat de Duitsers hun stad zijn binnengekomen. En dan beseft ze eigenlijk dat ze alles achter moet laten. Haar spullen, eigenlijk echt alles. Ook haar beste vriendin Johanna. En dan gaat ze dus naar Frankrijk. Met de trein, helemaal alleen met haar broertje en haar zusje. En daar gaat het eigenlijk over. Helemaal goed. Ik ga even naar Hielke toe, want jij hebt het rapport gekregen, toch? Ja, dit is wat de jury over Cleo zei. Ik citeer even. Haar introductie op dit boek en het fragment raakte ons. Met haar mooie warme stem pakte ze ons en het publiek helemaal. Ze spatte van het podium en het scherm van de livestream. En ze mag dus door naar de nationale voorleeskampioenschappen. Om even een indicatie te geven hoe dat eruit ziet daar in Utrecht. Het Jeugdjournaal maakte vorig jaar de volgende beelden. En dat stroomde door de lui heen op het mooie pak van de koning. Ik ben geloof ik ziek, zei hij met een krakerige stem. Haar schreeuwen werd gesmoord door ijzeren vingers die haar keel dichtknepen. En Cleo zei dat even, ze mag straks heel wat klasgenootjes en schoolgenootjes meenemen. Dat mocht toen nog niet, want toen zaten we midden in de echte coronacrisis. Dan zit de klas maar gewoon op de livestream. En dat gaat zo. Naar de klas. In Limburg, hallo. Ja. Wat, ja. Goed nieuws, de boksen zijn inmiddels gerepareerd in Utrecht. Dat is zo goed nieuws. Rutger, dit moet jou echt heel herkenbaar in de oren klinken, denk ik, als leraar. Nou ja, ik zal het dus een sterke vertellen. Ik heb ooit ook in Tivoli Vredenburg gezeten. Toen ik op de PABO zat nog. En als winnaar van de PABO in Drenthe. Oh, wat leuk. Dus ik weet wat voor traject je ingaat en ik weet ook hoe het gebouw eruit ziet. Maar de gillende kinderen, ik denk dat je daarop doelde.
Ja, zeker. Ja, volgens mij, dat komt mij ook weer zeker bekend in de oren, ja. En nu mogen ze straks op 25 mei live gaan doen. Dus eerst jongens, succes. Ja, nou, we hoorden net het rapport al, maar ik ben wel ook benieuwd of de jury het terecht heeft gezegd. Dus zou je wat een stukje kunnen voorlezen? Ja, zeker. Zal ik gewoon een fragment doen die ik ook bij de jury heb voorgelezen? Ik vind het helemaal goed, meid. Misschien moeten we toch aan vluchten denken, zei moeder op een keer. Gewoon, tijdelijk. Niet langer dan een paar maanden. Tot de oorlog voorbij zou zijn. Tot de soldaten weer weg zouden zijn. En alles weer normaal werd. De volgende dag aten we alleen maar aardappelen met ajuin. Mijn vader hield op met kauwen en keek ons om de beurten aan. We gaan weg. Waar naartoe? Vroeg Jules. Naar waar het veilig is? Vroeg ik. Mijn vader antwoordde niet meteen. Mama, zei ik. Naar waar het veiliger is, Alice. Ja. Ik dacht na over of veiliger wel goed genoeg was. Want gevaarlijk was veiliger dan zeer gevaarlijk. Dus veiliger was daarom nog niet veilig. Wanneer vertrekken we? Vannacht. Achter in de tuin leek de oorlog ver weg. Ik stond onder de appelboom en keek omhoog. De blaadjes trilden zacht in de wind. Af en toe speelde de zon in mijn ogen, als om me te plagen. Ik plantte de snede van de schop op de aarde onder de boom. Met beide voeten ging ik op het blad van de schop staan. Ik veerde een beetje op en neer, maar dat hielp niet echt. Ik bleef te licht. Toen de schop kantelde, maakte ik een sprongetje. Wat doe je? Het was Oscar. Hij kwam naast me staan en ik verwachtte dat hij zou lachen. Dat deed hij niet. Ik graaf een put om dingen te verbergen. Dingen die ik wil bewaren voor als we terugkomen. Welke dingen? Ik nam de jute zak die tegen de stam van de boom rustte en gaf hem aan Oscar. Oscar opende de zak en keek. Ik wist natuurlijk uit het hoofd wat erin zat. Mijn mooie zomerjurk, de hemelsblauwe met een strik achteraan. De pop waar ik niet zo vaak mee speelde, maar toch. Het sprookjesboek met de mooiste tekeningen ooit. De wereldbol. En in de wereldbol de brieven van Johanna. En de foto die we vorig jaar van ons gezin hadden laten maken. Oscar glimlachte scheef en zette de zak neer. Ik schaamde me een beetje, zonder dat ik goed wist waarom. Hij stak zijn hand uit en nam de schop van me over. 5 minuten later had hij de perfecte put voor me gegraven. Zo, daar is je dromenput dan, zei hij. Hij liep weg en liep me alleen met de put. En alles wat ik zo graag wilde houden. Nog 1 keer bekeek ik alles. Ik sloeg het sprookjesboek open bij het kleine meisje met de zwavelstokjes. Ik gaf een kus aan mijn pop, nadat ik even snel om me heen had gekeken. Ik wilde niet dat iemand me zag. Mijn jurk rolde ik tot een worstje, zo zou ze het minst kreuken. Ik streelde over de wereldbol en draaide hem met veel moeite open. Ik las de laatste brief van Johanna, maar die ging alleen maar over de zomer. Over lachen en spelen en wat was het warm. Zo ver weg leek die zomer nu. Als laatste bekeek ik de foto. Hoe ernstig we allemaal keken. Alsof we al wisten wat er te gebeuren stond. Even voor de foto hadden we nog heel hard moeten lachen om Clara. Die een scheetje had gelaten, net toen het muis stil was. De fotograaf was boos geworden. Hoe ernstig we ook keken, de foto deed me vooral aan lachen denken. Lachen om een scheet. Zo dat ik ons het houden. Wauw. Awesome. Mooi. Ga je dit fragment ook voorlezen tijdens het landelijke finale? Ja. Ook dit fragment. En wanneer, ja, je zei het al, hè, 25 mei is het. Verwacht je dat je gaat winnen? Dat is lastig te zeggen, want ik weet natuurlijk niet hoe goed mijn andere concurrenten zijn, maar ja. Ik denk dat je een goede kans maakt. Als ik kijk ook even jullie aan, heren allemaal. Maar je hebt ze gewonnen. Kijk eens, absoluut gewonnen. Ja, Bjorn, wat zeg jij? Ja, ja. Klaar, hè? Hielke, jij bent toch al van de oorlog en de oorlogsboeken ook. Mm-hmm. Dit is een kinderoorlogsboek. Trok het jou? Jazeker, ik vond het interessant dat het over de Eerste Wereldoorlog gaat. Meestal hoor je Tweede Wereldoorlog. Maar ik vind het mooi dat het een keer iets anders is. Dat, ze gaat gewoon winnen, klaar. Nou, ze willen hier gewoon beslissen met z'n allen. Ja. Dan is het hier, is hier besloten. Daar wordt je besloten, klaar. En dan kan de beker iets groter worden en dan ook mee naar huis. Ja, naar het Rapelkanaal. Ja. Cleo, dankjewel dat je aan wou schuiven. Heel veel succes tijdens de finale. Ja. En als je hebt gewonnen, schrijf je gewoon hier weer aan, toch? Ja, is goed. Helemaal goed. Dan hebben we dat bij deze afgesproken. Ja. Dit was 1 op vrijdag voor deze week. Zometeen kun je kijken naar het weer met Peter.
Morgen kan je om 7:00 kijken naar Stevens Podiumgasten. En maandag om 13:30 doen we live verslag van de Klap tot Klaploop. S'avonds om 7:00 is er een samenvatting te zien in 1 op maandag. En Hielke en ik zijn er weer om 7:00 volgende week vrijdag met 1 op vrijdag. Tot volgende week en een heel fijn paasweekend. Hoi hoi! Aanstaande dinsdag heb ik Jos Tipke te gast in het Randgesprek. Dinsdag 7:00 RTV1, allemaal kijken. Komende zondag in Muziek op 1, Kai Mulder en Jasper Stuut. En dat klinkt zo. Kijken dus, komende zondag om 14:00 bij RTV1. Op vrijdag. We gaan naar het weer kijken voor het komende week en natuurlijk dit paasweekend. Ja, we zijn op zoek naar die paashaas. En we hebben hem nog niet gevonden hier op deze kinderboerderij in het Stadskanaal. We gaan zo even kijken of we kunnen zoeken waar die haas is verstopt met die eieren. Ja, deze dagen. Vandaag was het nog bewolkt en grijs en grauw. De zon was vandaag helemaal niet aanwezig. De temperatuur hield er eigenlijk niet over 8 tot 9 graden en vrij frisse wind. Komende wagen, ja, dan gaat het goed worden. We gaan richting 18, 19 graden. Zon, veel zon erbij in de paasdagen. Zowel eerste als tweede paasdag kunnen we echt buiten genieten. Dus noods ga je fietsen en je mag voor mij maar ook gaan zwemmen in je zwembroek. Het kan allemaal dit weekend. 18, 19 graden, het is het beste te doen. Regen volgende week absoluut niet, het blijft toch wel droog. Misschien eind volgende week klein buitje, maar de temperaturen blijven allemaal rond de 15, 16 en misschien wel 18 graden. Het gaat goed met de komende lente. We zijn nu echt aangekomen in de betere tijd van het jaar weer. Volgende week, 1 of vrijdag, gaan we kijken of het nog warmer gaat worden. Wie weet, tot volgende week. Bye bye.